Welkom bij het alweer eerste filmpje van onze vakantie naar Thailand 2024. Good morning, ladies and gentlemen. We are about to land at the extreme destination. Gisteren zijn we aangekomen in Thailand. Als je die luchthaven uitstapt, dan voel je heerlijk die warmte door je heen. En nadeel is echter dat de klok meteen 6 uur vooruit gaat, dus je dag is meteen bijna om. Dus wij dachten gisteren slim te zijn en hadden een dinnercruise geboekt. Met zo'n boot over de rivieren en dan vooral genieten van het mooie uitzicht op de stad. Met alle lampjes en dergelijke. Maar eerst moesten we met een soort shuttle naar de pier waarvan die dinnercruise boot vertrok. En daar ging het een en ander mis. En daar gaat de dinnercruiseboot waar we op hadden moeten zitten. Helaas, maar het is niet anders. Wij legden pas aan toen onze dinnercruiseboot wegvoer. Ja, die shuttleboot die deed er ook nog wel gauw 20 minuten over. Dus we hebben in ieder geval een beetje kunnen proeven wat het uitzicht is. 'S Avonds op de stad. We zitten nu een beetje in een buitenwijkje van Bangkok. Het ziet er heel leuk uit. We zitten in een soort marktje aan het kanaal hier. Het barst is vol met vis. Moet je daar kijken? We hebben hier lekker een beetje rondlopen struinen. Onze ogen uitgekeken. Proberen of we hier vandaan met een bootje verder kunnen. Ja, in dit deel van Bangkok, het is echt een beetje de buitenwijk, spreken ze niet echt bepaald Engels. Dus het wordt nog een uitdaging of dat gaat lukken. Aan het eind van het boottochtje hebben we ons laten afzetten bij een tempel met het hoogste Boeddha-beeld van Bangkok. Vraag me niet naar de naam van de tempel, want dat kan ik echt niet uitspreken. En het beeld is maar liefst 70 meter hoog. Het is echt een enorm kolossaal ding.